Nou ja. Ik moet even praten met jullie. Want ik zit hier echt over te twijfelen aan alles. Of ik wat ik moet doen. En of je dan moet stoppen of weet ik het. Maar ja, ik zit hier echt over te denken en over te twijfelen en alles. Voor de mensen die mij volgen op TikTok. Ik zal dat via laten zien. Daar heb ik... Post ik te laat. Ik heb er niet heel vaak meer op gepost. Ik heb, ja, eerst upload ik iedere dag een video. Ik heb het ook meestal al gedaan. Maar meestal... even opnieuw. Misschien hebben jullie het al een beetje gemerkt. Ik heb een week lang niet geüpload. Daarna heb ik weer een video geüpload. Daarna een paar dagen niet meer. En toen weer wel. En... ja, ik ben gewoon mijn inspiratie al een tijdje kwijt. Ik weet gewoon echt niet meer wat ik moet doen en wat ik moet posten op TikTok. En ja, ik zie echt over na te denken of te twijfelen. En ik heb gewoon echt al, ja, ik doe me wat dansjes en alles. Ja, ik weet het gewoon even niet meer. Ik zit echt te twijfelen om gewoon te stoppen met TikTok. Maar liever niet. Maar hier zat ik wel echt over te denken. Misschien dat ik wel af en toe nog wel even een video upload. Maar ik zit hier wel echt over te denken dat dit nu wel echt genoeg is van nu. En dat ik gewoon nu doorga met vloggen op YouTube. En minder ga posten en uploaden op TikTok. Dat ben ik al een beetje aan het doen. Maar ik denk dat ik nu wel een beetje de tijd... na 7 jaar lang TikTok. Al een beetje. Helaas, hoe moeilijk het ook is. Iets minder te doen. Of gewoon echt te stoppen. Want ik weet het ook even niet meer. Want ik moet eindelijk niet slapen. Ik heb morgen. Maar ja, morgen werken. En ik lig en ik zit gewoon met. En ik weet gewoon niet. Ik zit er niet elke dag over te denken. Maar soms zit ik daar. Echt wel over te denken en van, ja, wat ben ik allemaal aan het doen op TikTok, weet je, al die dansjes en dat zet mijn moeder ook, dat ik me een beetje van schut zet met die dansjes en alles. Ja, ik weet het gewoon niet meer. Denk dat ik gewoon af en toe gewoon een video moet gaan, moet niet, maar gewoon af en toe gewoon een video uploaden wanneer ik een video maak of zin heb, maar niet echt meer die dansjes en zo of zo. Gewoon af en toe een dagvlog of een ander leuke video dat ik film en dat dan online zet. Dus ja, jullie zullen nu eigenlijk minder video's op TikTok zien van de mensen die mij daarop volgen. Maar nu zullen jullie meer video's op YouTube zien, namelijk vlogs, want dan ben ik daarna natuurlijk ook dagelijks aan het vloggen. Dus ja, jullie zien nu. Dus jullie zullen nu nogmaals minder video's op TikTok zien. Jullie zullen misschien wel af en toe een video op TikTok zien. Wanneer het uitkomt of wanneer ik zin heb. Maar niet meer echt elke dag. En op zich een week upload op TikTok deed wel een afvloed. En de eerste dagen dacht ik van echt van wat is het? Ik kan dit niet. Ik moet gewoon posten. Ik moet niet stoppen en alles. Maar goed, we zien het wel. Ik denk gewoon, je moet gewoon echt minder gaan. Moet niet. Ik moet helemaal niks. Ik zeg altijd van, ik moet elke dag iets uploaden. Ik moet nooit stoppen. Ik moet gewoon doorgaan. Maar waarom moet dat allemaal, weet je? Maar goed, ik kan hier nog wel uren blijven kletsen. Maar ik moet nu wel echt gaan slapen. Want morgen moet ik ook weer gaan werken. Dus ja, dit is nog niet woensdag. Maar ik zal dit stukje wel in de vlog van woensdag doen. Dus niet in de vlog van vandaag. Want de vlog van vandaag die had ik al afgesloten. Of ik bedoel dan van dinsdag. Had ik al afgesloten. Dus dit stukje zal ik dus in de vlog van woensdag doen. Het is voor mij komt meestal 2 dagen op een vrijdag, 1,5 week later. Dus, ja. Dat is.
Goed, ik ga nu even lekker en ben echt nu wel echt gaan slapen. Want dan zie ik jullie morgen weer een nieuwe dag. En dan kijken we wel hoe het gaat. Ik zit echt nog steeds over te denken en over te twijfelen. Maar goed, gewoon doen dat ik me prettig me voel. Na 7 jaar is het denk ik ook wel eens afgelopen. Of minder. Nu 18 jaar. Die stomme dansjes, ja. Ik heb er ook van schut mee. Dus ja. Maar goed, ik ga nu echt stoppen met praten. Want 11 uur is het over 5 minuten is alweer 11 uur. Dus ja, ik ga nu echt slapen. En dan zie ik jullie morgen weer. Dus ja, gewoon morgen. Dat zien we nu ook in deze vlog. Maar goed, ik ga nu stoppen met praten. Ik ga nu echt slapen, licht uitdoen. Dan ga ik dan niet meer over nadenken. Gewoon slapen. Want slaap heb je wel nodig, want slaap is ook belangrijk. Dus ja. Ik ga nu stoppen met praten. Tot morgen. Bij deze een hele goede morgen allemaal. De vlog had ik gisteravond al even geopend. Ja, niet echt geopend, maar gewoon wat verteld over dat ik ging stoppen met TikTok. Ja, soms heb ik, ja, niet altijd, maar soms heb ik wel eens van die momenten. Dat ik denk van dat ik het even niet meer weet van wat moet ik nu doen. Dan moet ik stoppen met TikTok. Dat ik dan echt van alles ja, zit te denken. Dat ik dan echt denk van moet ik nu stoppen met TikTok? Moet ik dat niet? Of juist wel? Of minder posten en alles. Ja, ik ga nu al minder posten op TikTok, denk ik. Maar ja, niet meer elke dag sowieso niet. Sowieso niet meer die dansjes. Maar goed, bij deze nogmaals, dus heb ik al helemaal al verteld. Dus ja, we gaan nu niet meer over praten. Ja, het is nu ochtend, 7:15. Mijn haren moet ik nog doen, maar die moeten nog even drogen. Meestal zijn ze toch zo gedroogd. Maar ja, bij deze een hele goede morgen allemaal. Het is vandaag woensdag 28 juni. Dat hebben jullie al bij het begin van de video gezien. 2023 dan. En ik ga vandaag weer vloggen. Ja, vloggen. Of ik vandaag nog ga vloggen, geen idee. Maar meestal is het gewoon automatisch, zoals ik dat altijd zeg. In de ochtend en in iedere vlog. Maar goed, ja. Kijk maar gezellig mee met deze vlog dan maar. Ik ben inmiddels alweer thuis aangekomen van mijn werk. Ik doe het even het raam dicht. Heeft toch wel goed genoeg gelucht weer van de hele dag. Dus ja, ik ben inmiddels alweer thuis. Dadelijk om 5 uur heb ik video. Dus ik heb gewoon even het korte broek alweer aangedaan. Dus ja, dan is dat ook alweer gedaan. Want ja, dadelijk heb ik ook weer video. Oftewel, ik ga gewoon sporten. En ja, voor de rest weet ik niet echt wat ik ga doen vandaag. Of nog ga doen, bedoel ik. Want, maar goed, ik denk ook niet heel veel. Ja, ik denk dat ik ook niet heel veel meer ga vloggen. Aangezien deze vlog al best al lang duurt. Met die hele stoppen met TikTok. Weet je, dat ik erover zat te twijfelen. Maar goed, daarop heb ik over gesproken. Ik denk niet dat ik helemaal ga stoppen met TikTok. Maar gewoon af en toe. Gewoon even een video ga uploaden, zoals ik al zei, eerder in deze vlog al zei. Dus ja, ik ga naar beneden. En dan zien jullie wel of er nog iets voor de vlog gaat komen. Of ik nog iets ga vertellen. Of anders sluit ik hierna deze vlog af. Maar dan niet nu, maar dan later op de dag. Maar goed, ik ga nu naar onder. En ja, dat is. Bij deze sluit ook deze vlog weer af. Want gisteren had ik vergeten om de vlog af te sluiten. Dus dat doe ik nu vandaag even. Dus vond je het een superleuke vlog? Vergeet zeker niet te abonneren en de video te liken. En dan zal ik zeggen tot morgen bij weer een nieuwe vlog.